Groot feest was het zaterdag bij de Leunse jeugd. De jeugdcarnaval van de Knulleke bestaat namelijk 5 keer 11 jaar. Dus we hebben de hele dag al verschillende activiteiten gehad en vanavond hebben we echt de goede afterparty. We hebben dadelijk elke uur hebben we een artiest. Als eerste om 8 uur komt dadelijk Knolbeat, dat is een eigen Leunse artiesten. Vervolgens hebben we nog Fiorenza, Goedzat en Verrekkers Mooi die vanavond komen spelen. Stel over jeugdcarnaval, left dat in Leunen bij de Knullekes? Ja, dat zeker. Wij hebben voorheen altijd een wachtlijst gehad voor de jeugdraad, dus dat is eigenlijk een vast aantal. En nou, sinds corona hebben we dat aangepast, dat we toch, ja, we willen iedereen betrekken. Dus we hebben tegenwoordig ook een dynamische groep. Dus het ene jaar hebben we 30 kinderen en nu hebben we er toevallig 24. Dus het left zeer zeker en dat willen we ook vooral volhouden. En het trio wat hier langs ons staat, was dat een goed trio? Een jubileumtrio? Ja, zeer zeker. Die hebben gewoon vanaf het eerste moment gewoon lekker geknald. Dus we zijn zeker trots op ons trio. Dus hoe is dat om dat afgelopen jaar te mogen beleven? Ja, bijzonder. Ja, er zijn veel mensen wonen hier in Leunen, dus mooi om dat te mogen zijn hier. Wat was jouw taak als vorst? Wat heb je nou het meeste gedaan afgelopen jaar? Feest vieren. Ben je ook een soort van ceremoniemeester? Moet je alles aan elkaar praten of valt dat mee? Nou, dat is meer echt bij de grote. Ik heb gewoon vooral samen met het trio gewoon heel veel feest gevierd. En met z'n allen alles gewoon verdeeld. Mijn hoogtepunt was denk ik het uitkomen. De optocht in Leunen. Er waren veel vrienden en familie bij mij thuis en liep de kar langs, dus het was mooi om te zien. Ik denk wel de optochten in Venray in Leunen en ook wel de jeugdrecepties en de jeugdballen hier in Leunen. Wat vind jij nou leuk aan carnaval? Echt alles, eigenlijk wel. De muziek, de gezelligheid, al de polonaise en al het feest en gevier en zo. De muziek sowieso en ik denk de gezelligheid met iedereen. En er is eigenlijk alleen maar positiviteit en gezelligheid. Vind je het ook bijzonder om zeg maar nacht te mogen zijn van de jeugd van Leunen? Zeker, want ik had niet gedacht dat ik überhaupt naar zou worden. Want ik had überhaupt gedacht dat ik niet zo'n grote kans zou hebben. Onze jeugdraad is wel echt vanaf de middelbare school. Als je op het voortgezet ziet de modo aanmelden, dus je zit er ook automatisch bij. En, maar de feesten tijdens de carnaval, de jeugdballen, die zien wel echt vanaf de basisschool. Dus voor de jongens af aan mogen er eigenlijk al bij zien. Als het even kan, dan gaan we toch wel naar alle kerkdorpen. De recepties proberen we zoveel mogelijk in onze omgeving bij te bewonen. En natuurlijk, dan komen ze ook bij jou terug. Dus dat is altijd wel leuk. Het maakt niet uit met welke ballen, maar dit jaar gaan we weer z'n ouderwets knallen. Allah!